Het is een mooi rond rabbeltje, maar je kan wel zien dat het een vrij oud type is, want die had wel eigen. De moderne rabbel, die had eigenlijk geen eigen, die is helemaal glad rond. En dat er zin is op een panne, het is een mooie lichte rabbel. Hij lagert die belieren, laat het zo zeggen, om te eten. Ik verkeer ze thuis heel vaak met kroeben erbij, met Friese kroeben. En dan opbakken. Nou, dan heb je een koningsmaaltijd. Zo lekker. Nou, uiteindelijk is er een mooie vlakbij, hier uit Zwijgenbos. Die kwam bij me en hij zei, Jaap, ik heb nog wat woordgeeltjes van vroeger. Maar het zijn al die hele lietse kreeltjes. En je bouwt altijd pootjerappels thuis op plaats en selecteren en zulke dingen. Zo steeds probeer je willen om dat wat beter te krijgen. En dat had ik toen gedaan. Daar heb ik wel 8 jaar mee bezig geweest. Nou ja, toen werd het een beetje bingo. Zo maar dat men hem in de moderne tijd. Het is puur voor een hobby is begonnen. Maar ja, wij proberen er wel een paar centen van over te houden, want dat wordt niet in boer. Nou ja, ik ben al straks 28 jaar. Je bent er nog druk toe aan, heb ik het idee. Nou ja, oors val ik met me lastig. En die is altijd blij dat ik maar eens het fietsje pak en voetfiets. Maar je hebt nog wel een prachtig oud trekkertje, hè? Ja, die dingen heb ik altijd belangstelling voor gewoon. Want ik denk, nou, oude techniek en oude mensen, die kan toch nog praktisch wijzen in deze moderne wereld. En dat functioneert in wezen al niet goed. Maar op een andere manier. Ja, want jij bent er nog uit het tijdperk van de hinders. Ja, maar ik moest de hinderbroeken voor het werk. En dan houdt het daarbij op. Maar voor trekkerboel, auto's, bromfietsen vroeger, motors, heb ik altijd heel belangstelling voor gehad. En je rieden nog steeds motor, hè? Ja. Ja, ik had 2 BMW's. Hier mijn zijspan uit de 50 gereden. En ik ga een moderne BMW. En de zijspan wordt ik nog vaak gebruikt. Ja, die broeken we wel. Want ik vind, als het druk verkeer is, dan hoef je de voort net op de grond. Hij blijft vanzelf staan. Hè? En je wordt wel wat ouder. Je vindt wel dat die motor 300 kilo is. En je neemt de vrouw dan ik nog maar, hè? Ja, mijn vrouw die zit in het bakje. En nou, die doet het ook wel. Maar ze knipt hem wel eens een keer, want zo'n zijspanbakje is 5 plat daaronder. Hè? En dan denkt ze aan die film van Laurie en Hardy. Hè? Dan kwam er een peel en dan reed ze elke kant uit.